Als je hebt denken, wat zit ze er daaruit? Nou, dat klopt, want ik heb een survival run die in 2500 squalberg. Nou, duurt lang! Kom maar! Jongens, wat is de bedoeling? Wat moeten we dan? Zwemmen. Dat niet is net. Zeker wel. Moeten we mij zien handen op die boot? Ja. Ietsje naar links! Draaien, draaien! Die moeten niet naar boven! Jongens, stoppen met schreeuwen. We gaan er één voor één uitklimmen. Nou, heel fantastisch vond het net. Ja, omdat het Maar we hebben het doorleefd. ja, omdat het lang duurt dan... En die band zit vast. Dat weer het ja, punt. ja. Jongens, gaat het goed? Gaat ie lekker? Als ik een beetje stror in, win ik het nog, denk ik. Nee, het is teamwork is the dreamwork. Hoe zwier. Nou, wat dan, maar het was wierd. En dan binnen een seconde helemaal wierd en zo. Nou, dan neemt ze toch wel wat extra kilo's mee. Maar ik had me verteld dat het 20 kilometer is, maar dat is volgens mij, ik denk dat het zwaar heel is. Het weer echt fantastisch, we moesten een hut draven. Ik ben dwelterweerd. Die groep heeft het super goed dier. Ik denk dat ik wonnen heb, want ja, ik moest natuurlijk de hele tijd op hun wachten. Maar ik vond het echt fantastisch leuk om te doen. Vond je dit nou leuk? Like en abonneer even in deze video. En denk dat het beter is dan mij. Probeer het deze zin maar even, want survivaling, dat is echt net van mietjes. Hebben we het halen? Ja!